ben op weg naar Katwijk. Ik ga een bezoek brengen aan Hans van Maurik. 11 jaar geleden lag ik in het revalidatiecentrum. Ik had een dwarslesie vanaf borsthoogte. En in de kamer naast mij lag Hans. En Hans had ook een dwarslesie, alleen die van hem zat een paar centimeter hoger. Niet hier, maar hier. En hij kon vanaf zijn nek naar beneden niets. Dus zijn armen en zijn benen kon hij niet gebruiken. En het gebeurt me wel eens dat mensen tegen me zeggen dat ze het zo knap vinden dat ik met mijn situatie kan omgaan. En daarbij moet ik dan altijd denken aan Hans. Want ja, wat stelt mijn situatie eigenlijk voor als je die vergelijkt met die van hem? Dankzij mijn handen ben ik helemaal zelfstandig en ja, kan ik eigenlijk alles. En ja, wat kan hij? En hoe heeft hij dat een plek gegeven? Ik kan me herinneren dat ik hem toen wel eens sprak en dat hij zei, nou ik kijk het een tijdje aan en daarna hoeft het voor mij niet meer. Maar goed, het is nu 11 jaar later en hij is er nog steeds. Ik heb hem heel lang niet gezien, ik kom hem wel af en toe tegen op Facebook. En eigenlijk is hij degene waar ik altijd aan denk om mezelf mee te vergelijken. Dat het altijd nog wel ietsje slechter kan. En dat ik dankbaar moet zijn met wat ik wel heb. En dan ben ik benieuwd hoe Hans dat dan doet. Met wie vergelijkt hij zich? En waar is hij dan nog dankbaar voor? En wat heeft hij nog? Nou, misschien wel heel veel. Het gaat een leerzaam bezoek worden vandaag. En ook wel een beetje spannend. Goedemorgen. Hallo, ik kom voor Hans van Maurik, 19C. Is dat hier? Ja, ik doe hem open. Dank u wel. Oh, Hans. Goeiedag. Ik ben op zoek naar Hans. Bezoeker. Ja. Kom mee. Hallo. Deze kamer. Ja, is goed. Willen jullie soms eerst even het uitzicht zien? Wij wonen hier nog maar net, hè? Oh, dus we zijn er nog heel trots op. Ja, nou, Goeiedag. hey, of je iedere dag op vakantie bent, hè? Jeetje, wat mooi. Mooi, hè? We zijn nog lekker vrij. Heeft u nog kamers? Oh. Hey Hans. Nou, we wonen nou, niet op deze afdeling. Dat kan Hans u misschien vertellen. Oké, nou. Niet op deze Dat is lang afdeling. geleden. Goed je het zien? Ik liet hem even het uitzicht zien, Hans. Nou wil hij hier ook komen wonen. Ja, we zitten heel mooi, hè? Want we hebben nog een kamer vrij. Ja, nou ja. Logeerkamer. Ja, je kan komen Ja, logeren. waar zullen we heen gaan? Laten we even naar mijn kamer gaan. Geen kamer eens laten zien en daarna kom je naar de huis. Ja? Hans, wat goed dat ik hier mag zijn en leuk om je weer te zien. Ja, Mark, leuk je weer te zien. We kennen elkaar nog van het eerste jaar, maar 11 jaar geleden zo'n beetje. In 2002 lagen we allebei in hetzelfde revalidatiecentrum in Amsterdam. Hoe ben jij daar gekomen? Wat is er met je gebeurd? Ik had mijn ongeluk in juni 2002. Toen heb ik mijn nek gebroken. Ja, dat is eigenlijk mijn eigen stommiteit geweest. Dus we waren met de roeiclub een weekendje uit. En toen waren we een beetje in een geinige bui. En toen heb ik een salto gemaakt. En daarbij kwam ik op mijn hoofd terecht. En dat had eigenlijk dodelijk kunnen zijn. Maar ik heb het geluk gehad dat er mensen bij waren die mond-to-mond beademing konden geven. Als ik geen mond-to-mond beademing had gehad, dan was ik daar ter plekke overleden. Ik werkte bij de Universiteit van Leiden in de IT. Vooral websites maken. En vaak uitgaan in Den Haag bij de roeivereniging was het altijd gezellig. Daar ging ik best vaak roeien. We waren lekker aan het roeien en toen zaten we met z'n allen een beetje te picknicken en toen raakten we een beetje in een gekke bui dat we grappige dingen gingen doen. Ja. En toen besloot ik om die salto te maken. Dat was niet zo. Ik had er niet zo goed in gezet. Ik heb ooit wel de salto geleerd, maar
ja, ik had er toch te weinig. Te weinig ruimte, dus ik had te weinig snelheid. Ja. Toen kwam ik, iets van een paar dagen later, kwam ik uit mijn coma in het ziekenhuis in Utrecht. Ze hadden me met de helikopter. Dus snel op kunnen halen. Dus ik heb daarmee echt geluk gehad, anders was ik daar overleden. Ik ben eigenlijk nog steeds blij dat ik toch leef, anders ben mijn leven is drastisch veranderd. Maar ja, ik ben toch blij dat ik leef. Ik heb daar 3 maanden lang op de IC in Utrecht gelegen. Naast dat ik in een rolstoel zit, is het feit dat ik volledig afhankelijk ben van beademing en extra beperking, wat behoorlijk mijn mogelijkheden beperkt. Ja. Ga je vaak naar het restaurant, Hans? Ja, daar ga ik vaak iets halen. Ga je vaak naar buiten? Ja, dat doen we echt wel vaak. Ja? Ja? Ja. Okay, Ja. en hoe ver ga je dan? Want dit is niet echt ver. Nee, dat is een heel klein stukje, ja. Twee zal gaan. 3 even verhaal? Ja, de broodjes. Alsjeblieft. Eet smakelijk. Ja, bedankt. Asje. Ik kan hem zo dichtklappen? Oké. Moet ik niet even mijn handen wassen als ik aan jouw eten ga zitten? Ja, Erik. Ja. Oh, oké. Ja. Moet hij dichterbij? Heb je hier wat aan? Ja, is goed genoeg zo? Oké. Heb je wel eens een date? Heb je wel eens met een meisje afgesproken? Nou, ik heb op mijn heb ik ook kort een vriendin gehad. Ja. En wat voor vriendin was dat? Wat had ze? Ze kan ook wel een stukje lopen, maar ze heeft een zwak hart, dus Ja. meestal rijdt ze in een rolstoel. En wat was het leukste aan haar? Wat vond je heel leuk aan haar? Ja. Kan je er nog even over nadenken? Ja, ik had eigenlijk nooit gedacht dat ik ooit zoiets me zou overkomen. Dat je nog liefde zou krijgen? Ja, dat is zoiets. Ja? Ja, dat kon meer. Ja. Met al mijn beperkingen, maar ik vond het wel leuk om gezellig met haar te praten. Ja? Maar deed je ook andere dingen met haar? Half student, ja. Nee, eigenlijk niet, nee. Nooit? Nee. Ja, Nou ja, je had er toch nog wel een geile boel van kunnen maken. geven of zo. Een zoen geven. Dat was eigenlijk alles, ja. Maar meer niet. Nee, Waarom niet? Je had toch wel even... ik kan helemaal niks doen met me. Nee, maar oké, maar je kan... Ik kan alleen een beetje knuffelen en zo. Ik knuffelen en zoenen, dat was eigenlijk alles. Ja, maar... Alleen een beetje gezellig. Ja? Gezellig praten, ja, maar... Heb je niet eens de tieten gezien? Niet? Nee. Ja, kom op. Hans. Hoe lang? 2 jaar met haar samen en je hebt niet eens de tieten gezien? Hoe heb je wat jou is overkomen een plek gegeven? Ik moest opnieuw leren slikken en zo. Ja, in het begin heb ik het er wel even moeilijk mee gehad. Daar op het ziekenhuis moest ik echt wel aanvaarden dat ik zo verder moest leven. En ik heb daar ook wel een beetje depressieve buien gehad ooit. Toen op de IC. Dat ik wel me afvroeg van wil ik echt zo verder leven. Maar ja, toen ik van IC naar het eerste jaar kon, toen ging er toch weer een wereld voor me open. Dat je toch als invalide licht leven. En kijken wat je mogelijkheden zijn. Leren helemaal opnieuw leren slikken. Ik kon gelukkig. Dat is helemaal goed gekomen dat ik toch kon slikken. Dus ik kan ook gewoon weer eten als dat niet was gelukt.
het slikken. Dan krijg je zondevoeding. Ja. Je hebt vast wel eens mensen met zondevoeding gezien. Dan heb je dus eten. Dus je bent blij? Eten uit zo'n bakje op de roze. Dus ik ben wel blij dat ik dat ik weer kan praten, want ik heb ook een tijd. Op het ziekenhuis ook. Bij de beademing de klep dicht was, dat ik niet eens kon praten. Dan moest ik alles met een letterbord doen. Toen ik in het revalidatiecentrum lag, wilde ik heel graag weer leren lopen. Maar ik wist dat als dat me niet zou lukken, dat ik in ieder geval zelfstandig zou kunnen zijn in een rolstoel, omdat ik mijn armen nog had. En ik had vaak dat ik dan dacht van eigenlijk mag ik niet klagen, want ik wist dat jij 1 kamer verderop lag. En ik wist dat... Het kan allemaal nog veel erger. Ja, ik vond dat ik niet mocht klagen, omdat het voor jou allemaal veel erger was. Dus als ik een keer een minder dagje had, dan dacht ik eigenlijk aan jou. En dan dacht ik van, wat Hans heeft is erger, dus ik mag niet zeuren. Je kan toch weer een zelfstandig leven opbouwen. Ja. En voor mij zit dat er echt niet in. Maar hoe doe jij dat dan? Ja, we hebben toch geluk dat we hier in Nederland wonen, in een rijk land waar het toch heel veel mogelijk is. Invaliden in andere landen zitten er veel meer aan bed gebonden, lijkt me. Als je dat bedenkt, het is toch mooi dat je toch weer een leven op kan bouwen. Ik ben toch blij dat ik een aantal dingen kan, ook het feit dat ik gewoon met je kan praten. En ik ken mensen die een hersenbloeding hebben gehad en daardoor niet meer kunnen praten. Die jongen die moet alles via zo'n typeapparaatje doen. En dat brengt hem nog veel meer in een geestelijk isolement. Dus eigenlijk doe jij hetzelfde. Voor mij is dan Hans van Maurik mijn vergelijkingsmateriaal. Maar jij vergelijkt jezelf dus ook weer met mensen waarmee het toch weer wat erger is. Dus iemand in het buitenland of iemand die een hersenbloeding heeft gekregen die nog minder kan dan jij. Ik heb toch weer andere mensen waarmee ik het vergelijk van ik ben toch blij met de dingen die ik wel kan. En ik ken ook een aantal mensen die niet meer mogen eten. Hij is kok geweest. En ik kreeg allemaal uitval daarna. Maar hij mag dus helemaal niks meer eten? Helemaal niet meer eten, ja. En dat is als je gewend bent om lekker dingen te eten of zo. En dat kan opeens helemaal niet meer. Dat is toch ook wel best een drastische beperking, wat je toch ook wel een heel groot gemis kan zijn. Dus ik ben wel blij dat ik gewoon kan eten. Dus eigenlijk doen we dat allemaal. Maar dan ben ik eigenlijk wel benieuwd waar die mensen zich dan weer mee vergelijken. Waar gaan we nu heen? Het heet Labyrinth, dat is een plek voor dagbesteding. Daar hebben de mensen activiteiten. Activiteiten? Een soort activiteiten. En wat ga jij daar doen? Daar hebben ze dingen. Je hebt mensen die computeren, mensen die muziek luisteren, mensen die knutselen. Oké. Ik ga er wel eens vaker wat lezen. Ik heb daar een leesapparaat. Oké. En dan kan ik een tijdschrift op leggen. Ja. Dus jij gaat daar tijdschriften lezen? Tijdschriften lezen. Ja. Een tolle boel. Ja. Dan moet je bij hem aansluiten. Hij is niet aangesloten. Wel, maar mag ik je wat vragen? Is ook dat leesapparaat even mogen demonstreren? Ga je hem even hier neerzetten? Ja, gooi hem erop. Yes. Ga hem daar even neerzetten en dan kan deze kant. Ja? Daar ben je raam heb je dan. Hoe doe je dat dan als je een dik boek wil lezen? Dan moet je het e-book. Het gaat niet, of je moet een e-book zien te vinden of je moet hem helemaal zelf onder de scanner leggen. Ja. Heb je mijn boek al gelezen? Oh, heb je je boek online? Ik kan hem je sturen, ik stuur je over PDF. Ja, het PDF is leuk. Volgens mij sta je erin. Lezen. Ik heb volgens mij nog iets staan.
Oh, dat is wel leuk om te lezen. Ik denk dat je wel genoemd. Oh, dat is wel leuk om te lezen. Ja. Maar hij is nu niet helemaal goed omgeslagen. Ja. Hoe los je dat dan op? Niet, dan moet ik iemand vragen. Dan moet ik iemand vragen om de verder te blazen. Maar je kan ook... Je kan niet nog... ik pak gewoon nog een bladzijde en dan gaat hij hopelijk weer goed gaan. Oké. Ja, dus hier is het altijd gezellig. Ja, hier is het heel gezellig. Wat was nou het moment dat je wel weer vooruit kon kijken? Dat je wel weer zin had om verder te gaan? Ja, ik ben ook biologische vader van een kindje. Ze is inmiddels 12 jaar. Ze was dus net 1 jaar. 1 jaar oud toen ik mijn ongeluk kreeg. 2 lieve vriendinnen die een relatie hebben, die wilden toch graag een kindje hebben. En ze hebben mij gevraagd of ik de donor wilde zijn. Dus dat heb ik even overwogen en ik heb het ook gedaan. En het is echt wat mooi om haar op te zien groeien. Ja, dus dat boos mee toen ik op IC lag toch ook wel iets van, ik wil toch heel graag haar zien. En, dus vlak voordat je in het ziekenhuis kwam, heb je nog een dochter gekregen. En zie je er vaak? Komt ze nog vaak langs? Vond het leuk om haar toch te zien opgroeien. Ja, dat is wel heel mooi. Ik heb heel goed contact met die twee. Ik spreek vaak met ze of ik Skype vaak. Ik Skype heel vaak met ze. En ik ben in november ben ik nog bij ze langs geweest. En ze komen ook vaak bij mij langs, dus ik heb heel goed contact. Zij ziet jou ook als haar biologische vader? Ze ziet me echt als haar vader. Daar hebben wij goede afspraken over gemaakt. Ja, we hebben heel goed contact. Wat fijn, wat bijzonder. Dus, Je bent expres verhuisd, zodat je ergens kan wonen waar je ook ergens naartoe kan. Ja, ik heb voor Katwijk gekozen. Het strand is hier dichtbij in het dorp. Dichtbij is altijd gezellig. Ja, is het hier gezellig nu? Dus, het is leuk om naar de werkzaamheden te kijken. Maar in de zomer, als je daar de strandtent kan gaan, dan kan je daar. En dan kan je gezellig wat eten en een glaasje drinken en zo. Ja. Hans, hoe zie je je toekomst? Wat zijn dingen waar je je op verheugt in de toekomst? Ik heb het hier wel naar mijn zin. Ik heb het hier wel naar mijn zin hier. Zeils is een gezellige plek om te wonen. En het dorp en het strand dichtbij. Ik heb vrienden dichtbij. Met vrienden spreek ik regelmatig wat af. Dus zo hoop ik nog wel langer te blijven leven. Toch wel een mooi bestaan. En hoe oud wil je worden? Dat weet ik eigenlijk niet. Maar, wat ben je nu? Nou ben ik 49. Hoe lang gaan we nog door? Voor mij in ieder geval nog 10 jaar. En dan zie ik wel weer. Ja. Hans Vermogen is permanent op vakantie.